En dan komen we bij het hoofdstuk Jan van Hals. Ja, wat vind je ervan, deze situatie? Ik vind het nooit leuk als mensen bedreigd worden. Nu is Jan van Hals niet bedreigd, maar ze hebben geroepen Jan van Hals rot op. En hij ging wel erg snel en gretig in de slachtofferrol. De veiligingsdienst had het gevoel dat het echt verstandiger was om te vertrekken. Dus er zat toch wel een reden. Nou, stewards dachten dat. Maar goed, kijk, ik vind nooit dat mensen bedreigd of geïntimideerd moeten worden. Maar je moet wel Jan van Hals afrekenen op het feit dat Job Munsterman heeft veel fout gedaan. Maar die heeft toen Jan van Hals bij hem kwam dat hij de directeur van Twente wilde worden gezegd van, ja Jan, je bent een prima jongen, maar daar bijt de licht voor. En toen is Jan boos vertrokken. Toen is hij naar een commercieel bedrijf gegaan, is hij volledig mislukt. Is hij naar Utrecht gegaan, volledig mislukt. Toen heeft hij gesolliciteerd als directeur bij PEC Zwolle, hebben ze hem niet genomen. Toen is hij via een omweg toch directeur, wat hij graag wilde, bij Twente geworden. Is weer niks. We mogen stellen dat hij niet zoveel kan. Dus het is geen toeval. Ja, nee. Je was bezig, of niet, hè? Nou, nee, maar dat zijn gewoon de feiten. Maar het is gewoon een lichtgewicht.